regelmatig contact met hem. Maar goed, de opleiding was misschien makkelijk, maar jouw thuissituatie was misschien wat moeilijker, want je hebt ondertussen nog een baby gekregen. Dus ik weet dat het alles goed komt. Ik ben nerveus van het Curaçao. Doe je best en valt het terecht. Maar het komt altijd goed. Dus daar ben ik ook heel blij van. En ik ben heel blij dat het hier staat. En ja, jouw vader heeft net al tegen mij gezegd dat hij komt van de techniek. Dus je hebt nog een hele grote technische familie. Dus je kunt nu wel een eigen bedrijf doen. Dat is heel goed. Ik merkte ook dat je heel goed en enthousiast bezig was met die studie. Ook de resultaten zijn goed. Je werkt echt in wel. Kun je iets vertellen over je afstudeeropdracht? Oké, wat ik heb gedaan is, ik heb een systeem ontworpen. Ik heb het Dynamic Strong genoemd. Het heeft te maken met een beveiligingsplatform waarvan je vanaf 1 processen, verschillende sleepprocessen bestuurt. En daarover gaat eigenlijk alles, dus gaat de camera, bediening van de deuren, dus eigenlijk alles wat elektronisch bediend kan worden, die gaat over dezelfde pad. En dan word je van het centraal systeem, dan gaat een operator alles bedienen en controleren. Dus één plek heel Curaçao controleren, wat met camera's, de deuren. Ik ben erbij geweest, je hebt het heel mooi gemaakt, je hebt een eigen demonstratie gemaakt, een eigen product. Je hebt er ook heel veel tijd in gestoken, zag er heel keurig en netjes uit. En op zich, beveiliging is natuurlijk een belangrijk onderwerp op Curaçao. En ik hoop dat jouw ideeën misschien ook nog verder gaan in de toekomst, dat er mensen op zijn